Dag, dames en heren. Vooral in het zuidoosten van Nederland viel vanmorgen even flink wat regen. Elders was het meest droog. Maar in het hele land hebben we op dit moment met bewolking te maken. Vanuit de satelliet kunnen we dan ook zien dat Nederland onder een dikke grijze deken van bewolking ligt. Maar daar valt dus niet overal regen uit. Vooral vanmorgen vroeg in het zuidoosten van Nederland flink wat regen. Dat regengebied trekt inmiddels Duitsland in. Er zit nog wat achteraan. Dus vooral in het zuiden en zuidoosten zal er ook vanmiddag nog af en toe wat regen vallen. Elders in het land overwegend droog. Alhoewel, er is op de radar soms ook daar wel even een klein buitje zichtbaar. Veel bewolking dus. Later vandaag in het noorden misschien nog even de zon die doorbreekt en vooral in het zuiden van tijd tot tijd regen. Temperatuur bij dat alles komt uit op een graad of 6. En dan waait een wat koude wind uit noordelijke richting, kracht 3 tot 4. Vanavond dan gaat die wind wat in kracht afnemen. In het noorden zijn opklaringen die winnen langzaamaan terrein. En vannacht dan wordt het zelfs op steeds meer plaatsen helder en gaat het zo'n 2 tot plaatselijk 4 graden vriezen. Alleen in het zuiden van Limburg is de bewolking nog hardnekkig, komt de temperatuur waarschijnlijk net niet onder het vriespunt uit. Daar zou ook nog een enkel winters kunnen vallen morgenochtend breekt ook daar vrij snel de zon door en dan krijgen we verder een prachtige vrijdag met veel zonneschijn in de middag ook wat stapelwolken een graad of 6 en in de middag de wind uit noord tot noordoost matig van kracht windkracht 3 tot 4. In het weekend de meeste wolkenvelden in het noorden, de meeste zonneschijn in het zuiden van het land. In de nacht komt het regelmatig tot lichte vorst, misschien wel eens een keer lokaal matige vorst. En overdag wordt het een 6 of 7 graden. Na het weekend verandert de maximumtemperatuur nauwelijks. De minimumtemperaturen gaan wat omhoog, want er komt meer bewolking en de wisselvalligheid neemt toe. Fijne dag verder.